Goedemorgen allemaal. You just give me a... Het is vandaag maandag en het is een nieuwe week. En het is de week dat ik ga verhuizen naar Amsterdam. Ik ben zo blij. Ik ben zo blij. Ik heb het vandaag op Instagram story gezet. En ik kreeg zoveel lieve reacties van... Oh my god, dit wilde je zo lang. Is echt gegund. Blablabla. Zo lief. En eigenlijk komt het ook gewoon allemaal door jullie. Het komt letterlijk allemaal door jullie, want ik kan betalen door jullie. Dat is niet meer, anders had ik dit never kunnen betalen. Ik heb Cecile ontmoet door... Ja, ik kom er zo aan. Cecile ontmoet als dat ze mijn manager was. Gewoon, anders had ik dit gewoon nooit gehad zonder jullie. What the fuck? Jullie zijn echt de best. Jullie maken mij zo blij, zo gelukkig. En nu ga ik alleen maar... Ik ga gewoon op mezelf wonen. Holy shit. Ik besef het echt gewoon niet. Ik besef het gewoon niet. Deze kamer ga ik gewoon vaarwel zeggen. Jullie gaan deze kamer gewoon wel zien. Want ik ga ze nog wel naar huis. Maar wow, ik ga eindelijk een stap maken die ik al zo lang wilde. Maar nu voelt hij wel echt goed. Hij voelt op de perfecte time. Ik ben afgestudeerd. Ik heb nu een baan in Amsterdam. Het klopt gewoon helemaal. Het klopt gewoon helemaal. Oh my god. Ik ga nu lunchen met mijn oppas, zeg maar. Ja. Mijn moeder werkt vroeger best veel. En ik noem haar altijd tante Henny. Ze is niet echt mijn tante, maar ze heet gewoon tante Henny voor mij. Zij heeft heel veel opgepast in mijn leven. En het voelt eigenlijk gewoon als een tweede moeder. Dus daar gaan we gezellig mee lunchen voor haar verjaardag nog. Mijn moeder ook erbij. Dus kan ik haar ook lekker vertellen over mijn huis en zo. Ik vind het helemaal leuk om het over te hebben. Gisteravond ging ik het eten met mijn oma en ik wilde het er alleen maar over hebben. Fucking irritant ben ik. Maar ik kan gewoon niet wachten. Oké. Okay. Ik ga naar beneden, want ja, ik moet gaan. Nou, nu zijn we thuis en gaan we weer verder met verhuizen. Ik moet ook even wat dingen doen voor samenwerking. Ik heb het echt vet druk. Ik ben zo excited. Ik kan gewoon niet meer van de blijdschap. Oké, okay. I need to comment this. Dit bureau gaat ook mee. Dit gaat in de werkkamer. Maar dit staat helemaal vol met troep. Dus dit moeten we gaan opruimen. Heb ik er zin in? Absoluut niet. Moet het zeker weten wel. Maar ik moet eerst even wat dingen doen voor samenwerkingen. Want kan echt niet. Oké, what a day. Het is 11 uur. Ik heb super veel ingepakt vandaag. Ik heb deze hele kast leeg. Ik heb dit helemaal leeg en opgeruimd. Dit heb ik allemaal uitgezocht. Dit blijft hier ook gewoon allemaal staan. Deze kast, dat is die, heb ik helemaal leeg gehaald en ingepakt. Hier staat het allemaal. Het is echt niet normaal veel. Holy shit. En het zieke is, morgen moet ik naar kantoor. Dus daarom moet ik allemaal vandaag kijken. Nu kan je het goed zien. Bizar. Ik heb nog nooit verhuisd, dus ik heb het echt fucking erg onderschat. En besef dan, neem ik echt nog lang niet alles mee. Gewoon echt lang niet. Kon ik echt super veel laten staan. Het is gewoon echt bizar. Maar ik kan gewoon niet wachten om te gaan verhuizen. Ik begin wel soort steeds meer te realiseren van, omdat je alles leeg begint te halen van, girl, you're leaving. Weet je wel, gewoon dat je denkt van, damn shit, ja. Shit, hé. Ik ga gewoon weg hier. Hoe fucking raar. Dit is letterlijk mijn kamer sinds mijn geboorte. Dus ja, het is wel gek. Het is wel gek. Ik heb echt nodig om te slapen. Het is alweer 11:14. Dus ik ga slapen. En dan zie ik jullie morgen weer. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag dinsdag. Ik ben helemaal ready. En ik ga nog naar kantoor werken. Ik heb het ook echt super druk. Dus ik moet ook echt een dag werken. Ik heb dit aan. Ik heb net vlek gemorst op mijn broek. Make-up. Maar ik hoop dat het eruit gaat. Oversized sweater. Deze broek. Een UX. Gewoon lekker chill kantoor outfitje. Nou, ik ga vanaf, ik ben alweer te laat. Like always. Het is inmiddels bijna. Hoe laat is het? 9:10. Nou, ik ben echt zeer op tijd. Want ik ben nu bij Zuid. En ik ben naar de rij. Einde vertraging. Ik wou zeggen, ik sta in de file.
Maar ik ben nu net uit de file. Dus dat is beter. Dit is gewoon, als het goed is, de laatste keer. Nou, dat ik naar mijn werk hoef te rijden. Nou, zoveel beter. Want ik zeg je eerlijk, in de ochtend en in de, nou, vooral in de middag naar huis. Naar huis in de file. Nou, ik heb er gewoon geen zin in. En ik werk precies van 9 tot 5. Ik zit precies in de drukste uren. Dus ja, dat is gewoon echt super vervelend. Ik kan gewoon niet geloven. Ik heb ook niet geslapen vannacht. Again. Ik sliep pas om 2 uur of zo. En ja, mijn wekker ging weer om 7 uur. Dus ik heb echt... Nee. Ik heb maar 5 uur geslapen. Nou, zo voelt me dus niet. Ik gewoon heel druk en excited in mijn hoofd ben. Maar ik denk dat die vermoeidheid nog wel komt. Dus daarom goed dat ik niet naar Parijs... Oh, heb ik dat gezegd? Ik ga niet naar Parijs. We hebben het verzet, Isabel en ik. Dan januari, want het werd allemaal veel te krap. En ik dacht, het wordt ook helemaal niks. Oh ja, dus ik heb dit weekend ook helemaal niks gepland. Dus dit hele weekend kan ik gewoon lekker chillen. Ik ga nu op de Zuidas. As you can see. Morning everybody. Morning world. Ja, ik kwam binnen en ik zag die arm. Oké, okay, we hebben dus een pakketje van Trini London. Deze man belde mij in de ochtend. Klopt dat hij 24 pakketjes heeft besteld op dit adres. Oh my god, 24 ook echt. Heb je het niet voorgesteld? Cute. Ik vind het altijd wel cute als het al leuk eruit ziet. Volgens mij heb ik dit al een keer gehad. Dit komt me zo bekend voor, dus het is gewoon een packaging. Wel leuk, tassie. Ja, vorig jaar heb ik die stappen. Dat ben je niet. Volgens mij wel. Dan heb ik dit allemaal. Wow, dat is hetzelfde als vorig jaar. Triest. Ja. Shimmer en lip cheek. Kijk maar. En, oh, dit heb ik niet hoor. Mascara en brow gel. Damn. Wat is dit? Ja, het is ook mascara. Dus dit is brow. Op zich best handig. Ja. Mascara. Om in je tasje. Eigenlijk wel. Als je dan een weekendje weg gaat, dus ja. Alleen dat maar. Stop. Gewoon in je tasje. Ja. Tinted serum. Misschien is dat deze wel. Ja. Ik vond hem echt... Hij blendt niet mooi. Oh nee, het was deze niet. BFF serum. Oh. Ziet er best cute uit. Nou, helemaal leuk. Joh. Ja, ik kom met mijn vader mee hoor. Oh, dus maar hoe blijft het? Ja. I hope you also understand that. Maar dit kan je op je wangen of je... Wow, deze is echt ziek mooi. Dat was een touchscreen. Kijk, ja. Het is echt zo'n shimmer. Hoe mooi is dit op je wang? Echt zo'n shimmer is het. Oh, ze zegt dan gaan we het verplaatsen. Wel mooi. Denk ik heel mooi voor feestdagen of zo. Ja. Cute. Ja, ik denk pas rond 8 of zo. Ik weet niet of je het te laat vindt. Nee, dat is oké. Dan voor vanavond. Ja, ik ga vast dozen brengen en zo, mijn vader. Want hij heeft maar een busje. Maar hij gaat uit zijn werk, moet eerst naar mijn broer. En dan komt hij pas thuis. Hij is pas rond 7 uur thuis. Moet hij nog eten en dan moet hij nog naar Amsterdam. Yeah. Dus dat wordt 8 uur of zo. Het is inmiddels half, nou het is 7:45. Alle spullen zitten in de auto. Zit helemaal vol beladen. En we gaan nu alvast wat brengen. We zitten nu in de bus. Helemaal vol beladen. En ja, vandaag wordt eigenlijk gewoon... Nou, vanavond. Alleen maar dozen op en neer tillen. En naar boven. En we zitten op de 3e etage. Dus het zijn lekker veel trappen. Dus vandaag hebben we een goede leg day workout. Ik ben helemaal buiten adem. Holy shit. Ja, dat wordt even wennen, die trap, hè? Ja, maar kijk hoe vaak ik op en af ben gegaan al. Je moet eigenlijk een soort... Ik had die Fitbit om toen ik hierheen ging. Ja. Ik had die dag gewoon 4.500 kalorieën. Ja. Dat was echt zo insane. De eerste dozen staan er al. Nou, helemaal top. Oké. Oh, de tv nog. Ja, van die kast, van die stemmenkast. Ja, alles staat er. Ik heb het in mijn schuurtje gedaan, maar ik vond het op een gegeven moment... Helemaal de shit. Ja, het is echt wel heel veel. Maar ja, morgen gaan we echt verhuizen. Dus je is binnengekomen, waar ik heel blij mee ben. Mijn koffiezetapparaat! Ik ga hem unboxen. Zo lief van mijn ouders gekregen, omdat ik vastgeslaagd en toen op mezelf ga. Van...
Oh ja, wordt duurder. Er zit ook een melkschuimer bij. En er zitten 100 koffiecapsules bij. Hier zitten dus 100 cups in. Hier zitten ook nog wat cups. Dat zijn van die standaard, die krijg je volgens mij altijd erbij. Met alle smaken. Hier zit de melkschuimer. Cappuccino, latte macchiato. En dan de machine. Ik heb de Essenza Mini. So pretty. Helemaal blij mee. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag woensdag. En het is de dag dat we gaan verhuizen. We hebben nog wat meer spulletjes wat mee moeten. Dit zijn wat meubels. Dus dit gaat mee. Van boven gaat mijn matras mee. Mijn dekbed. Ladekast, blokkenkast. Dit tafeltje, stoelen gaan mee. Dus ik hoop dat het allemaal in één keer past. Maar ik denk het niet. Maar dan moeten we even nog een keer rijden. Ja. Natte worsting. Oké, we zijn lekker bezig. We hebben de hele kamer nu schoongemaakt. Dus de hele vloer gedwijld, stof gezogen, alles een beetje schoongemaakt. Kast. En ik ga nu het kledingrek in elkaar zetten. Dus het ziet er nu nog zo uit. Helemaal leuk. Nou, we zijn lekker bezig. Ik ben nu met Stanny. En ik ben helemaal kapot opeens. Maar Stanny en ik rijden nu terug. Want we hebben nog meer spullen dat we moeten ophalen. En dan wat neerzetten. En we moeten mijn bed nog in elkaar zetten. Dus ja. Nou, oké, Stan en ik zijn weer bij mijn huis. Deze auto zit helemaal volgeladen. Hier heb ik al mijn kleding. Echt. Wat er van één kledingrek kon, hè, besef. En ik heb hier nog wat tassen. Lijkt wel alsof die spullen gewoon niet ophouden. Nou, nu rijden we er allebei naartoe. Want mijn auto moet natuurlijk ook naar Amsterdam. Ja, daarom moeten we met twee auto's. En it's getting together. Zoveel zin in. Wow, ik zit de hele dag achterop. Maar we zijn een stukje verder. Het bed staat. Daar ben ik heel blij mee. Dit staat allemaal. En we gaan nu pizza eten. Stan in de en we gaan nu lekker pizza eten. We hebben maar even snel precies besteld waar het snel was. Yum. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag donderdag. Ik ben in mijn nieuwe kamer in Amsterdam. Ik ga het even niet filmen, want ik heb nu haast, want ik moet naar mijn werk. Maar ik kan het vanavond allemaal filmen en morgen. Het is nog steeds ook niet af, want er staan nog fucking veel dozen. Maar, oh, ik was zo moe gisteren. Ik kon gewoon niet meer. Ik wil gewoon in slaap vallen, omdat ik gewoon dagen niet goed had geslapen. Maar ik ga nu naar werk. Lekker op het fietsie. Nou, ik ben lekker op kantoor een tijdje. Maggie en ik gaan even boodschappen doen. Lekker op het fietsie gegaan. Dat was echt een mooie ochtend. Dus dat stop was echt. Ja, het is echt maar 10 minuutjes fietsen. Maar door het verkeer en stoplicht en alles heb ik er een kwartiertje, 20 minuten over gedaan of zo. Maar ja, je fietst super rustig. En ik heb een nieuwe tas binnen. Die hebben we gekregen van Nuno Bags. Deze tas, hier kan je dus je laptop in doen. Hoe chill. Want ik had dus nog geen goede tas voor mijn laptop en zo. En deze kan je ook lekker in stuur hangen en zo omdoen. Dus dat was helemaal top. Oh, en we're. I'm talking to myself, you know. As usual. Oh fuck, may I have my jacket? Oh yeah. Oh. Okay, but we're gonna do groceries. Oh my god, Demi is bij ons in kantoor. Zo gezellig. En kijk wat ze mee heeft genomen. Ook van die makkelijke mossen in de helft. Ja. Ik ook. I can't wait. En Cecile heeft haar autotheorie gehaald. Yay! Yay! Cecile heeft Too Good To Go box gehaald bij de Asian Market. Ja. Yeah. Asian Market of is een store? Asian store. Ja, het is een store, but you call it market. Weet ik niet. Denk ik niet. Nou, meid. Sarah houdt natuurlijk heel erg van die noodles en zo. Noodles en zo. Dus ik dacht, wat is dit nou? Oké. Okay. Chana Pulau.
Kijk hè. Medium spijsje. Oh, basmati rijst. Oh. Nice. Dit is kruiden voor aardappels. Oké. Vegetable noodles. Noodles. Butter beans. Huh? Maggi. Oké, dus die zijn er van. Maar dit is kijk, ja. Dit is heel gezond allemaal. Het ruikt wel sterk. Sambal. Oh, nice. Dat is best chill. Ja, dat is chill hoor. Barbecue. Oh, Korean barbecue saus. Oh, met kip is het lekker. Oh, dat smells strong. Oh, en allemaal maggies. Chill. Maar dit wil ik wel even maken. Pork flavor. Dat is goed, hè? Ja. Maar dit is al het hele gerecht. Maar dan ook dan. Ja. Is het toch geen toevoegsel? What the fuck zijn butter beans? Het is echt heel goed. Boterbonen. Kou. Ik 10 uur koken of zo. Hello. Nee, ik ga dat niet maken. Ik hou niet van bruine bonen. Oh, this is also ready. Yeah. Oh. Oh, you just have to heat it up. Een soort Chinese kant-en-klaar maaltijd. Ja. 3 minuten. Maar die sambal is wel oprecht chill. Dit moet je niet uitzetten. Alright. Oh. Nou, we zijn thuis en ze heeft lekker gekookt. Zo lief. Ze heeft lekker pompoensoepje gemaakt. Hoe lekker. En een broodje bakbouw. Helemaal chill. Mijn kamer is echt nog een troep, maar dat komt allemaal wel goed. Jongens, we zijn echt iets heel leuks en goeds aan het doen. We zijn de hele keuken aan het schoonmaken. We zijn echt al heel de avond bezig. Echt vet goed. Do, als je dit ziet, kijk wat je vrouw aan het doen. Ja. Ze is gewoon echt gorigheid aan het weghalen waar je u tegen zegt. Ja, dat is mijn vriend Do, maar hij gelooft niet dat ik... Nou oké, hij gelooft dat ik schoon ben, maar... Hij ziet me niet echt als iemand aan die dit aan het doen is, wat ook echt niet waar is. Ja, maar stimuleert mij. Ja. Maar kijk jongens, hoe leuk. We hebben hier een soort kleine koffiecorner gemaakt. Kan jij even opnieuw schoon? Ja. Kan je het bij? Oh my god. Oh my god. Maar kijk, wacht. Hier is het servies. Echt geweldig. Ja, het is echt nog one big mess. Maar oké, we gaan even verder. Doei. We moeten nu die handschoenen. Stel, ik was hier in mijn eentje achtergekomen gisteren. Dan was ik echt dit huis uitgerend. Ja? Ja. Ben jij er zo bang voor? Ja. Hij is dood, hè? Ja. Dus het is een dode meisje in een val. Maar die val was er denk ik ooit gelegd. Ja, jij hebt het niet gedaan. Nee. En ik trok net, want hij lag waarschijnlijk achter die... Oh, je bent. En toen trok ik hem omhoog. Veel het is? Ja, ik durf gewoon niet heen. Dat vinden die mensen die kijken ook voor. Nou... Nou echt. Ik kan allemaal kijken of ik het uitknip. Oké, ik had ook zin. Het is wel echt een babymuis. Zie je hem? Zie je hem liggen? Ja. Ja, het is wel gewoon echt goor en ik ruik het ook wel. Ja. Een soort van. Hier. Ik word echt... Oké, we... Kouloos. Een soort van... handschoen. Nee, ik wil het echt niet. Kom op, zie je hoe gaat het. Maar kijk, het ding is ook, ik weet niet of die meteen meegaat, want ik wil hem bij de val pakken. Ja. Maar ik ben ook bang dat die val misschien... Gooi eerst anders al die tassen eruit. Ja, maar ik ben heel bang dat er nu iets ook in die tassen ligt. Alsjeblieft, kijk uit dat je hand... Oh my god. Gooi in die doos. Oh my god. Eeuw. Nee. Bed gaan. Oh my god. Ik kan niet meer. Oh, nu heel snel dit weg. Oh nee, het komt Ik ga helemaal oud. Ik ben echt zo blij dat ik niet alleen was. Okay, ik laat jullie even zien hoe de room nu een beetje is. Dus het bed. Helemaal top. Dan staat echt overal nog een beetje rommel. Kledingkast. Of een kledingrek. Kledingkast. De kledingkast is zo chill, want hij is zo groot.
zo'n mega grote lades waar ik echt zoveel in kwijt kan. Dat is zo fijn. Eronder wat schoenen. Dan heb ik hier ook tasjes en schoenen nog. Spiegel. Opbergkast. En heb ik hier mijn sitting area. Cute. Die boodschap nog opgehouden. En dan hier mijn make-up hoekje. En we hebben dus heel de keuken schoongemaakt. En het is zo satisfying. Kijk, we hebben hier al het servies en zo. Echt heel nice. Nou, dit staat nog een beetje leeg. Die moeten we nog mee doen. Hier hebben we een coffee corner gemaakt. Heel leuk. En ja, het is gewoon lekker helemaal schoon weer. De koelkast is ook schoon. Echt heel fijn. Dus dat eigenlijk. Hele goede morgen allemaal. Het is vandaag alweer vrijdag. Jeetje, wat gaat de week snel. Ja, het komt echt door het verhuizen. Ja, ik ben gewoon helemaal blij met mijn kamer. Het ziet er toch zo cute uit. Dit is een beetje een rommel nu. Maar ik hoop dat we snel de werkkamer kunnen verbouwen. Hier zijn nog wat dozen. Maar zo goed is het allemaal uitgepakt. Maar de werkkamer is nu echt één troep nog. Maar dat komt omdat er nog wat dozen staan die weg moeten. En ja, ik heb nu lekker de weekvlog geëdit. Die gaat online. Veel te laat, maar maakt niet uit. Ik ga zo even boodschappen doen, want ik heb nu echt nog niks hier in huis. En vanmiddag komt Maggie hier gezellig heen. Oh my god, het regent. Nou, ik ga sowieso eerst nog douchen en zo, dus. En ik heb echt zo lekker de zon in mijn kamer. Dat vind ik zo leuk. I love it. Ik word er helemaal blij van. Lekker kaarsjes aan. Helemaal vibe. Ik heb een oranje trui aangetrokken, want vanavond is weer Nederland, WK. En Maggie en ik gaan het dus waarschijnlijk kijken in een bar. In een sportbar hier ergens in Amsterdam. Want ze was uitgenodigd door haar vriendin. Of in ieder geval de zus van haar vriend. Maar dat is ook een vriendin. Maar goed, we gaan. Ik ga even boodschappen doen. Ik ga het denk ik bij de Dirk doen. Er zit hier een Albert Heijn en een Dirk. Maar de Dirk is goedkoper. Dus ja, moeten we nu weer het geld gaan letten. Want ja, we wonen niet meer thuis. Oh. Nou, ik ben zo blij met mijn huisje. Echt, I love it. Het is zo chill. Ik zal nu even laten zien hoe de werkkamer eruit ziet. Heb ik de keuken laten zien? Niet met mooi licht. Kijk, hoe chill nu. Helemaal leuk. I love it. Nou, de koelkast is heel leeg. Dus die moeten we echt even gaan vullen. En ik zal even de werkkamer laten zien. Kijk, die is nu dit. Maar hier kunnen we nog iets veel leukers van maken. Maar goed, ik ga nu boodschappen doen. Ik ben met Maggie, mijn schatte patatti. En oh, we did our make-up. You did my make-up. Ja, I did our make-up. En we gaan zo meteen naar de pijp. En dan gaan we ergens voetbal kijken. Want Nederland is dus tegen. Against who? Ecuador. Ecuador. Kijk, ik ben helemaal in mijn oranje fit. Hoe leuk. We hebben het in paars. Maakt niet uit. Weet je? Maakt helemaal niet uit. Koekjes. Maar ja. Helemaal gezellig. Het is inmiddels avond. Het is zomaar leger. Het is helemaal niet avond, maar het voelt echt als een lange avond. Want we gingen die voetbalwedstrijd kijken al om 5 uur. En toen voelde het echt als 8 uur 's avonds. Toen hadden we lekker pizza gehaald. Lekker pizza gegeten. Ik zit zo vol van die pizza's. Echt, oh my god. Maar ik ga nu lekker mijn bed in en lekker serie kijken. En ik heb een kopje thee. En ik kan wel zeggen love my life, maar dat is eigenlijk helemaal niet waar. Nou, dat is ook wel waar. Want het is echt een droom om natuurlijk in Amsterdam te wonen. Ik was zo excited, ik ben nog steeds. Maar het is soms wel een soort raar idee of zo. Het is wel echt wennen. Dat je echt denkt van, holy shit, ik woon hier. Van, hè? Je kan niet even 1, 2, 3 naar je vriend of naar je ouders. Of ja, het hoeft ook niet of zo, maar ja, wel gek of zo. Gewoon,
gewoon wennen, maar ja, het is gewoon logisch. Goedemorgen allemaal, het is vandaag zondag. Oh my god, I need this stick. Ik heb gisteren niet gevlogd. En dat komt omdat ik het gewoon helemaal heb vergeten. Mijn vader kwam in de ochtend weer klussen in het huis. En toen ben ik daar heel de tijd mee bezig geweest. Ik ben een paar keer naar de blokker gereden om dingen te halen. En ik het allemaal. En nu, daarna in de middag, ben ik daar met mijn vader mee naar huis gegaan. Toen heb ik samen met Stan gegeten. Bij Stan thuis. Vandaag ga ik een surprise maken. Want volgende week hebben we met Stan's familie een surpriseavond. Echt super gezellig. Dus ik ga nu naar Action om allemaal knutselspullen te halen. En dan ga ik vandaag, wilde ik eigenlijk met mijn scooter, want ik had gisteren ook een scooterhelm gekocht, met mijn scooter naar Amsterdam rijden. Maar het is echt pokkenweer. Het is zo hard. De hele dag aan het regenen. Dus het is wel heel kut. Dus ik moet nog even kijken hoe ik dat ga doen. Maar ja, ik denk gewoon goed inpakken. En ga met die banaan. En dan als ik thuis kom, ga ik wel even lekker warm douchen nemen of zo. Ik ben echt zo wit als een spook. Echt. Ik lijk wel overleden. Damn. Nou jongens, ik heb de surprise afgemaakt. Tadaam. Zo is hij geworden. Ik vind hem aardig goed gelukt. Hij is alleen een beetje breed. Maar anders was het cadeautje er niet tussen. Maar dit is wel helemaal leuk. Ik ben echt trots op mezelf. Oké, weinig gevlogd dit weekend. Het kwam echt omdat ik gewoon super, super druk was met verhuizen en schoonmaken en wennen. Dat is ook natuurlijk heel erg wennen allemaal. Het was gewoon even een beetje hectische dagen. Dus sowieso een hele hectische week. Maar dit was een beetje de verhuisvlog. Dus ik hoop dat jullie het wel leuk vonden. Ik heb jullie zoveel mogelijk als ik kon meegenomen in het proces. Ik heb gisteren trouwens mijn scooter hierheen gereden. Ik ben al lekker naar sportschool geweest. Gisteren lekker gekookt hier. En een serietje gekeken met Stan. Dus was ook helemaal leuk. Dat was alweer de vlog. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vond je het leuk? Let me know met een blauw duimpje omhoog. En als je nog niet bent geabonneerd, abonneer dan zeker. En dan zie ik je heel erg snel weer. Doei doei! Yes, I'll be on my way now.